zijn vandaag de gast in een rustoord in Denderoutem. Dat rustoord is er gekomen op basis van een privé-initiatief. Er zijn behoorlijk wat moeilijkheden geweest bij de opstart, bij het bekomen van de stedenbouwkundige vergunningen, waar de investeerders uiteindelijk doorgesparteld zijn. Wat erger is, is dat bij de uitbating, toen dat er reeds bejaarden aanwezig waren en er ook reeds personeel aanwezig was, dat het beleid, de overheid, de spelregels veranderd heeft. Wat een danige impact op de investering en de financiële kant van het project heeft gehad, waardoor dat er een derde van het personeel moest ontslaan worden. Dit kan volgens ons niet, dat het beleid zomaar de spelregels in een lopend dossier verandert. Ik denk dat de overheid zekerheid moet bieden aan mensen die dergelijke initiatieven nemen en die iets willen doen in de zorg.